In Annapolona binnen al verbluwenbouwd voor de roofbeesten. Maar Peter de Kruijf, eigenaar van het Langwot, wil net meer verder met Pantera. Nevens hem had hij namelijk wel mooi betalen voor de opvang, maar mag hij hem verder nergens mooi bemoeien. En er valt met Pantera net te onderhandelen, vindt hij. Dat zijn mensen die voornamelijk met dieren omgaan. En dat zijn dan toch wat specifiekere karakters. En ja, die worden boos echt. En ja, dan raken inderdaad de gemoederen verhit. En ja, dat is vervelend. Ja. En dan op een gegeven moment is er een point of no return voorbij. Dus we hebben echt gezegd, we doen het echt niet meer. De Kruijf zal op zoek naar andere roofbeesten en daar zit nevens Pantera juist de crux. Zij denken dat Hoenderdaal neer van doelwest had de beesten van Pantera op te vangen. Hij loopt achter onze rug bij de overheid de deur plat dat hij daar zelf een stichting wil beginnen. Met vergelijkbare doelstellingen en ja, dat is niet de afspraak. Dat pand is gebouwd naar ons concept, naar onze werkwijze en hoe wij daarmee verder willen. En wij willen daar gewoon heen. Hoenderdaal en Pantera kunnen het net in je zwudden hoe de voorwaarden voor de geerwerking. Pantera docht er alles aan om de zwaar voor de beesten te garanderen. Nou, we gaan allereerst natuurlijk wachten tot meneer Kruijf is uitgeraasd. En wij verwachten niet dat de overheid hem een vergunning geeft. En dan gaan we gewoon weer aan tafel. En kijken wat eruit komt. En we gaan door en er zijn meer methoden om hem onder druk te zetten. Maar desnoods gaan we naar de rechter. Liever niet, dat is het laatste wat wij willen. Pantera bleef sowieso op zijn vertrouwde plakje besteden. Hier zullen de katachtigen de eerste opvang krijgen.